geen moederke. Ik kan het niet verkroppen dat gij gekromd, verdroogd zijt en versleten, zoals een pop waarin een hart zou kloppen, door het volk bij het heen gaan en een huis vergeten. Ik zie uw knoken door uw kaken steken en diep uw ogen in het hoofd gedrongen. En ik ben gans ontroerd en kan niet spreken wanneer gij zegt: kom, zit aan tafel, jongen. Ik hoor u 's avonds aan de muren vragen of gij de vensters wel hebt toegesloten. Gij kunt de mist niet uit uw hersens jagen. Uw lied is uit. Gij kreunt de laatste noten. Daar in de verte wordt een put gegraven. Ik hoor zo goed het ploffen van de kluiten. En achter het huis zie ik een schimme draven. Hij staat waarachtig reeds op haar te fluiten. Kom in, meneer. Ik stel u voor aan moeder. Vrees niets, kindlief. Al heeft hij naakte benen, hij is een vriend. Een goede vriend. Een broeder. Hij is niet ruw, hij wandelt op de tenen. Tot weerziens dan. Ik kom vannacht of morgen. U kunt gerust aan onze vader lezen. En zet uw muts wat recht. Hij zal wel zorgen dat gij geen kou vat en te vrezeld wezen.